belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Op zondag 30 oktober organiseert Garden Group Fatum de My Garden Group Walk and Run 10K. De start is bij Garden Group Fatum en eindigt bij Parasasa Beach. Loop je dit jaar weer met ons mee? Registreer dan nu via mygardengroup.com en kom op 26, 27 of 28 oktober tussen 5 en 8 uur langs bij Garden Group Fatum om je t-shirt te kopen. Zorg dat je er snel bij bent, want op is op. Wij van Garden Group Fatum zijn blij om je weer te zien. Minister van Financiën, Javier Silvania, heeft het rapport van de Nederlandse Zorgautoriteit over het CMC naar het parlement gestuurd. De financiële situatie van het ziekenhuis is al lange tijd precair en in het rapport wordt gesteld door de Nederlandse Zorgautoriteit dat het CMC in overleg met het ministerie van Volksgezondheid, SVB en andere verzekeringsmaatschappijen moet zorgen dat de administratie op orde is, zodat op die manier verder gewerkt kan worden. Het Openbaar Ministerie looft een beloning van 5000 gulden uit voor de gouden tip in 2 gevallen van hit and run. Op 2 oktober werd een fietser aangereden op de Schottegatweg West. De man is daarbij overleden. En op 17 oktober werd een man op de Goosieweg aangereden en overleed ook. Het Openbaar Ministerie stelt voor beide zaken 5000 gulden per zaak beschikbaar voorgenen die de gouden tip hebben. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini a bo. Nederland en Venezuela hebben gesproken over verdere grenssamenwerking tussen Venezuela, Curaçao, Aruba en Bonaire. Dat is de uitkomst van een overleg tussen de minister van Europa voor Venezuela, Ivan Kiel, en de Nederlandse ambassadeur in Venezuela, Robert Schuddeboom. Ze hebben elkaar gesproken op 18 oktober. Er is nog geen akkoord over de vraag wanneer de grenzen tussen Venezuela en de ABC-eilanden weer opengaan. Het College Financieel Toezicht heeft benadrukt dat lastenbeheersing een belangrijk onderwerp blijft voor Curaçao. Ondanks het herstel van de Curaçaose economie, het geslonken begrotingstekort en de sluitende begroting voor 2023 blijft vooral de gezondheidszorg financiële problemen geven, aldus het CFT. Die stelt in een verklaring dat het herstel van de overheidsfinanciën broos is en door afnemende economische groei weer onder druk staat. Het uitblijven van besparingen en hervormingen in de gezondheidszorg en sociale zekerheid vormen de grootste risico's. De stichting Animal Rights is begin september naar de rechter op Curaçao gestapt. Ze hebben een beroep ingesteld tegen de exportvergunning van 5 dolfijnen van Curaçao naar Saoedi-Arabië. Die zijn inmiddels in Saoedi-Arabië, ook is al 1 dolfijn overleden en Animal Rights wil dat ze terugkeren naar Curaçao. Maar de rechter heeft de stichting niet ontvankelijk verklaard. De eerste reden is het te laat instellen van een beroep. De tweede is volgens de rechter dat de stichting geen procesbelang heeft bij het beroep. En dat betekent dat de dolfijnen in Saoedi-Arabië blijven. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 18 jaar gevangenisstraf geëist tegen een 36-jarige Jamaicaanse man. Volgens het Openbaar Ministerie is hij verantwoordelijk voor de moord op Jason McLean, ook een Jamaicaan, op 25 maart van dit jaar in Buena Vista. Volgens het Openbaar Ministerie gaat het om voorbedachte raden en zijn er 4 kogels in het lichaam geschoten van McLean. De verdachte, G. Garrix, zegt dat hij wel moest schieten. Als ik niet de moord had gepleegd, was ik nu zelf dood.
In Panama worden tussen 17 en 22 oktober de kunstzwemkampioenschappen gehouden. Curaçao heeft al 2 medailles te pakken. Een bronzen medaille in de categorie 12 jaar en jonger en een zilveren medaille in de categorie 13 tot 15 jaar. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.